Daar hadden we een gooien! Dat we niet willen wel! Hé nu? Ja. Wat een verrassing! Ik ga een beetje zenuwachtig. Ja. Dat geloof ik niet. Stel ons eens voor, helpertjes. Wij zijn vrij. Wij zijn vrij. Dit is onze prins Pim. Hey! En onze prinses Lin. Hey! En ons motto dit jaar is, Herpelke stralen. Wat zo? Super, echt hoor. Dat vind ik van hier en ver. Wat wordt in de stiks gedaan maken? Ik weet niet of dat zo staat. Hé, chic man. Te gek, Pim, wat een verrassing. Ja. En dan ook. Prachtig Wat mooie heb je nog bekjes. meer gemaakt? Een heel chic, een chic liedje, hè? En hoe heet dat een liedje? Kent je dat nou? Ik ken dat niet voor dat. Spring maar met ons met, spring maar met ons met, spring maar met, spring maar met ons met, spring maar met. Enzovoort, Nee, joh, nee. Maar ik ben een aaie winst, dan moet ik gaan zien springen daar. Maar chic, hé. Oh, te gek. Ik vind het hartstikke leuk. Ja, de laat op. Zeker op de rotstiek. Oh, sorry. Dames, sorry. Ja. Kom maar gezellig bij je staan. Niet zo alleen. Ik Vind je vrouw zo zielig of nee? Ha? Of nee, Lin? Oh, de show van vannacht, dat is wel een traditie, of dat is vies. Maak toch even met de telefoon. En Pim, hey, doe geest op. Ik zie dat die gezicht, dat doet op een geest. Of nee? Je bent er helemaal klaar voor, te gek man. Ja, proficiat hè. Onbewust. Ernst? Proficiat hè. Proficiat jong. Proficiat jong hè. Proficiat hè. Tegen op Pim. Proficiat. Ja, proficiat. Ja, zo kom ik daar dan nog bij. Ja, allereerst van harte proficiat. Ja, stel je eens even voor. Ik ben Pim. Ik ben Lin. Oké, ja, en ja, wie vind je het om dadelijk prins en prinses van de Erpelkes te worden? Heel leuk, Ja. want ja, dan is ze ook eens een keer prins geweest of prinses. Ja, dat geloof ik. En het geheim haaien, is dat een beetje moeilijk? Ja. Ja, want kinderen zitten gewoon te treiteren van ja, dus of niet, en dan moesten die nog mooi draaien. Ja. Oké, ja, en wie staat het met de zenuwen? Goed. Ja. Ja, ik ben nu wel zenuwachtiger als straks, maar het gaat wel. Ja, die mij weer te zien is steeds erger. Oké, en tot slot, ja, uw gesprek mogen we dat ook nog weten. Erpelke stralen. Oké, dank. Stukken die hier aan voldoen.
in het middenpunt van de belangstelling. Geef ook aandacht aan jullie partner. Deze aandacht werd gewaardeerd in een schone ochtend. En een sparing energie aan die zenuwen. Doe de dingen op tempo. En dat ze de hele dag vol is. Dat zijn toch alle ingrediënten voor onze schone voorganger? Ja, geef niet tegen ons. Even kijken wat er in de horoscoop van de maag staat. Nu dingen kunnen spannend zijn, maar dat maakt voor dich niks goed. Dus zoals altijd kan stuk vallen op de mensen om dich heen. Du stijgt er niet alleen voor. De stralen positie energie uit. Dus is het een goede reden om nu uitdaging aan te gaan. Met die sociale eigenschappen maakt ze snel en makkelijk nieuwe vrienden. Schoon, dat klinkt als een lange Polonaise. Mijn voorstel is om op zoek te gaan naar een nieuw prinsenpaar met deze sterrenbeelden. Ja, dit profiel hebben we weer heel lang naar gezocht en zijn we met naar de Octopus en de Lambertus gegaan. En hier hebben we een super show prinsenpaar niet gehoord. Wilt je dat weten? Dan komen ze nu nog weer, of niet, Nisha? Jazeker. Op basis van dit profiel zijn we aan de slag gekomen en dan maak ik heel even een beetje plaats om die tafel aan de kant te zitten. En als je dan voor de buurt ook een beetje plaats wilt maken, want dan komen ze rechts vanuit uit de hoek, kijk de deur open. En dan komen ze naar voren. Kan je vooral gaat zien? Zit geen roget? Oh, daar komen ze! Twee openen zak. Met als het goed is. Oh, de eerste zak kunnen we al zien, daar zitten we in. Er zit gewoon op een uit, jongens! Want die zak gaat een beetje naar voren, kom maar hier zo op plaats. Vind je het allemaal een beetje spannend? Zal we ons aftellen en die zeggen maar ook om. 5, 4, 3, 2, 1. en hier staan ze. We staan hier. Prinses Lin en Prins Pim. En nog wel denken, wat deed Raoul met de telefoon? Met de papa van Jules, dat kost er helaas niet bij. Sorry, papa van Lin, zenuwen. Dat kost er helaas niet bij, maar zo is er nog wel bij en kan er alles met krijgen. We willen het wel tijd even helemaal aan doen, dat je er helemaal klaar voor zit. Dus de keer wie de prins. Kom maar lekker snel door, dan je lekker de zaal in en allemaal die zenuwen goed lopen. Zo, oké, ik zit. Hier bij de prinses. En natuurlijk de steek van de prins. En op het moment dat volgt Spanna, dan zo meteen ook de scepter en de prins het over en dan ga je het feest beginnen. Daar staan ze. Ik zou zeggen, de zaal in, Polonaise. En maak er een keigaaf feest van, jongens en meisjes. Anna, kom op.
Hey.